Aujourd'hui, on va manger de huître. En we gaan die eten in Cancale. De oesterstad. Want in de 17e en de 18e eeuw liet de Franse koning 2 keer per week een pakket ophalen door een speciale courierpost. Mooi. Ze hebben er ook die zo meer dan 15 jaar oud zijn. Die zien we dan hier zo, dat wordt dan niet slecht. Nee, waarschijnlijk die leven in de zee, hè. Als die leven zijn ze... Als ze laten die 15 jaar leven in de zee, dan haalt ze eruit. Ik dacht dat het zoals met een fles wijn was of zo. Sur la plage abandonnée, Het zijn allemaal zeevruchten aan het eten. coquillages et crustacés. Qui l'eût cru déplore la perte de l'été. Ze liggen allemaal stil, de bootjes. Kijk, want er is geen water. Er zijn grote getijdenverschillen, het water is niet diep en het plankton is van heel goede kwaliteit. Dat zijn de redenen waarom de oesters hier zo lekker zijn. Lekker? Ik laat het oestersproeven aan me voorbij gaan. Ik ben niet zo'n fan van dat levensslijm uit de zee. Sur la plage abandonnée, coquillages et crustacés. Bonjour. Est-ce que je peux goûter? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alors, en gros, là, vous avez les creuses. Il y a 2 catégories. Là, les huîtres creuses. C'est la forme, hein, vous voyez. Hop. Voilà, elles sont arrondies, ce qu'on appelle la creuse. Et les plates. Ah oui, Vous c'est voyez, ça. 2 catégories différentes. Les creuses, les plates. Et là, le goût est complètement différent. Rien à voir avec les autres. Ah bah, il y a un petit goût de noisette. Enfin, si je dis tout, faut garder le secret, mais bon. Alors, la plate. Le goût est complètement différent. Vous allez voir. Beaucoup plus raffiné. Là, c'est un peu, pour les gens qui n'ont jamais goûté, c'est assez surprenant le goût. C'est Ah oui. C'est comme vous l'avez dit, plus c'est plus de original. noix, noisette. Voilà, exactement. Petit goût de noisette. Et normalement, il y a un petit goût qui arrive après, là. Je sais pas si vous le sentez. Oui. Quelques secondes après, hop, il y en a un qui arrive après. Pourquoi ils sont plats? Alors, bah, Il y a celles-ci, une raison. elles sont ramassées à même le sol, par terre, en fait, et très au large. À Cancale, avant, jusque dans les années 70, il n'y avait que celle-ci. Il n'y avait pas les creuses. Après, il y a une maladie qui les a pratiquement toutes fait disparaître. Donc, il n'en reste pas beaucoup. Et les grandes, Alors, elles sont rares aussi? Oh que oui, encore plus. Celle-ci, au moins 15 ans, vous voyez. 15 ans. Il y a différentes... c'est vrai. Ah ouais, ouais. Ah bah, celle-ci, par exemple, ça a au moins 20 ans. Hein. 20 Vous ans. pouvez la prendre en main si vous voulez, vous allez voir le... Oh là, c'est comme un rocher. ça fait son poids. Ouais, ouais. C'est à manger, ça, Ah ouais, bien celui-là. sûr. Là, j'en ai ouvert quelques-unes ce matin, là encore. Et de plus elle devient vieille, son goût améliore. Ah bah, c'est encore plus prononcé. Le goût est beaucoup plus prononcé que... Déjà, celle que vous avez mangée est très bonne. Oui. Mais là, c'est encore plus Encore prononcé. plus Quoi. Toujours en eau profonde, hein, toujours immergé, et pendant au moins 15 ans. Et... Voilà, là, l'eau commence à couler un petit peu déjà. C'est bon signe. Ah voilà. Donc là, la première étape est faite. Alors des fois, le couteau reste... c'est normal, elle se laisse pas faire. Hein. Ils se battent, hein. Je ferai pareil Ouais, à sa c'est place. J'aimerais pas qu'on me fasse ça non plus. Ça. Et ensuite, couper le nerf qui est par là. Voilà, ça va venir doucement. Ouais. C'est une profession. Elle est belle, hein. Ah. Elle est magnifique. Oui. Là, il y a de quoi manger dedans, hein. Vous voyez. Splendide. Alors des fois, les gens le mangent en une seule fois, ou des fois, des coupes. En une seule fois? Ah ouais, ouais. Avec une grosse bouche. Oui. Je vais essayer, hein. Allez, hop. C'est l'habitude ici. Allez, donc, faut se jeter. Voilà. Dus ik ga het proberen in 1 keer. Hè. We zullen zien wat er gebeurt. Et boum. Ah oui, il y en a... C'est consistant. C'est le steak de la mer. Un petit peu. Premières impressions. Le goût, j'aimais plus le goût De la petite. de la petite. Mais Elle est plus raffinée. Voilà, exactement. Et le goût, Ouais, le goût de noisette, c'est vraiment bon. ouais. Ici, le goût était plus neutre.
Ah bon? Ouais. Pour moi, hein. Non, c'est bon à savoir. J'aime bien voir les avis des gens quand c'est une grande première. Ouais, ouais. Félicitations. Oui. Bravo. Non, je vais me reposer. Voilà, une petite sieste après ça, là, Voilà, ça va être c'est bien. Wat vond je ervan van die gete cheval? Ik heb die gegeten. Ik eet die normaal met zijn vork. Maar die mensen van dat kraken, fretten eten hem, die fretten dat in één keer op. Dus ik moest het ook natuurlijk. Dus ik moest het ook doen, dus ik heb dat in één keer moeten opeten. Pas op. Hier, koeien. Oei. Koeien. Zijn er veel koeien? Oh, ze zijn al voorbij. Nou, voorbij. Er zijn er maar 20. We rijden de grootste camping binnen waar we deze vakantie zullen overnachten. Domaine des Ormes in Dol de Bretagne. Opnieuw een kasteelcamping. En sinds 1860 al houden 6 generaties deze camping open. Je kan hier zowat alles. Je kan zelfs in boomhutten slapen. Je kan hier paardrijden. Er is een groot subtropisch zwembad. Maar Lili Roos wil liefst bootje varen. Dobberen op het stille water. Zij die liever aan land blijven, kunnen bijvoorbeeld een balletje slaan. Er is een minigolfparcours om op te warmen. En dan is er ook het echte werk met professionals. Op een golfterrein van 18 holes. Morgen gaan wij in een piratenboot zitten. Kijk, zo eentje. Dit is het dorpje Suf aan zee, gelegen aan een baai. Het is er 's zomers veel te druk en 's winters super saai. Het huis daarnaast stond al te koop voor Sanne was geboren. Maar nu was het verkocht. Aan wie? Wist niemand van? Ja, of een piraat, een echte. Een jongen met een ooglap, even oud en even groot. En met een hond die Bob heet, met een echte houten poot. Ahoi, mijn naam is Sammy en ik woon op nummer 2. Wij zijn vanmiddag aangemeerd na 7 jaar op zee. Ze moeten echt verhuizen. Ze hebben rare hoeden op. Hun ruim zit vol met ratten. En al die kisten die er staan, dat zijn... Oh. Dit is echt wauw. Saint-Malo, de stad van piraten. Ik vind het de mooiste stad van onze reis. Kijk maar de burcht, alle twee. Saint-Malo est dans le noir pour les marins et pour un soir. L'odeur du siècle des pavés, l'odeur des rues pour l'étendue. Se retrouve à Saint-Malo pour y traîner pour bientôt. Oh, à Saint-Malo. Oh, à Saint-Malo. Oh, à Saint-Malo. Oh, à Saint-Malo. Zeg, heb jij nu eigenlijk al een piraat gezien? Bonjour. Bonjour, monsieur. Kijk, een echte piraat. Ah, kijk, het is zoals Piet Piraat op zee. Kijk eens hier. Hier beneden. Kijk eens. Wow. Die? De lange? Wat is daar nog? Toon een keer. Een ooglapje. Voilà, we zijn gesteld. Nu ben ik op stap met 2 piraten, of wat? Ja, kom maar. Kom, we gaan de stad veroveren. Gaan we langs daar beginnen? Zwaai maar eens met het zwaard. Ik zie niet goed, want ik loop tegen iedereen op.
is dat geen... Jawel, dat is een piratenzwaard. Dat is toch ook een echte ooglap? Gelukkig hoef je helemaal niet goed te zien om lekker te eten. Pas op met je zwaard, hè. Dat je geen pannenkoek... Wij gaan voor de lokale specialiteit, de Bretoense crêpe. Écoute, écoute-la, cette petite voix. Écoute-la bien, elle guide tes pas. Avec elle, tu peux échapper aux rêves des autres qu'on voudrait t'imposer. Kijk eens. Pourquoi on boit le cidre dans des tasses comme ça? On avait à la campagne, on n'avait pas de verre, on n'avait que des coupelles. Et donc c'est resté. Oui. C'est le conditionnement pour le cidre. Traditionnel. Traditionnel, tout à fait. Ça va bien ensemble, le cidre et des crêpes et des galettes? Quasiment, c'est la boisson qui s'accommode le plus avec la galette et les crêpes. C'est le produit régional normand et breton. Voilà, on boit beaucoup de cidre. Ici, on ne fait pratiquement pas de vin dans une crêperie. On ne boit que du cidre ou du jus de pomme. S'il vous plaît. Merci. Voilà, je vous souhaite un bon appétit, messieurs, dames. Santé. Ik zweer het, het smaakt echt even lekker als het eruit ziet. Het water komt me meteen weer in de mond. Ik heb nog nooit op een piratenboot gezeten. Kijk hoe hoog er van boven aan het blad is. Wacht. Een volle maag, tijd voor actie op de piratenboot Le Renard. Johnny Depp, here I come. Is Ronald Verhagen ook goed? On est sur un réplica d'un bateau très ancien du XVIIIe siècle. Oui. Un bateau de pirate. Alors non, c'est pas un bateau de pirate. C'est un bateau de corsaire, parce que Saint-Malo, c'est une cité corsaire. Et c'est quelle différence? À cette époque-là, le roi de France donnait une lettre de course à des marins. Cette lettre de course leur permettait d'aller attaquer les ennemis de la France pour capturer les cargaisons, les bateaux, moyennant le paiement d'une redevance, un impôt. Globalement, c'est comme un impôt. Alors que les pirates, si tu veux, étaient des marins sans foi ni loi qui attaquaient tout ce qu'ils traînaient, tout ce qu'ils voyaient, et eux se faisaient fort de ne pas payer donc d'impôts. Alors la différence aussi, c'est que lorsque un pirate était capturé, il était pendu haut et court, alors qu'un corsaire, il était emprisonné. Qui est le plus célèbre? Alors à Saint-Malo, Robert Surcouf est l'un des corsaires les plus célèbres. Pourquoi? Quel est le... Parce qu'il a fait des prises importantes. Il a réussi de très très belles prises. Il a pris des gros bateaux anglais, c'est-à-dire qu'avec un petit bateau comme le Renard, il s'est attaqué à des prises importantes. Il a de la chance peut-être, il a gagné. Et donc il était en fin de compte très riche à la fin de sa vie. Oui. Alors moi j'aimerais bien être un pirate pour pas payer d'impôts, mais malheureusement je suis un peu corsaire, quoi. Eén hand in je zij. Ter zee en nu ter land. Fietsen op het Ile de Bréhat, het bloemeneiland. Auto's zijn hier trouwens verboden. Ik vind het heel Engels hier. De sappig groene weiden, de paadjes ertussen, de cottages, veel wind. Maar gelukkig is er de golfstroom, die zorgt hier voor een zacht microklimaat. Oh, kijk, ze zijn hier aan het trouwen. Oh, prachtig. En buiten, alhoewel, ja, het is nu niet de ideale dag om het buiten te doen. Hè. Het is Maar wel een mooie plek, hè? Ja. En zolang het droog blijft, hè? Ja, en nu gaan wij richting de vuurtoren. Over het padje. Ja. 1, 2, 3.
Spring maar. Goed zo. Daar, de roze granietkust. Roze, mijn lievelingskleur. Het wandelpad hier is echt bekend. Le Sentier des Douaniers. 800.000 wandelaars per jaar. En ze hebben gelijk, want het is hier prachtig. Je vindt dit graniet maar op 4 plekken in de wereld. Dus hier en dan nog in Corsica en dan China en Ontario. Dat is toch speciaal dan? Ja, je ziet het. Ik heb het nog niet gezien, zo'n roze graniet. Nee. Het is nu een beetje grijzig natuurlijk, maar ja, met het weer Nee, als vandaag. er meer zon is. Kijk, dat is hier precies, vind je dat ook niet? Een haai die uit het water komt. Ja, Zo. ja, Zie je dat het? heeft iets. Of zou het zou een kikker kunnen zijn ook, zo, met dat groen. En zie daar, aan de andere kant, kijk daarboven, helemaal boven, dat is precies een schildpad. Ah, ja. Ja, dat is grappig. Zo'n neushoorn met een platte, helemaal rechts. Zie je zo? De neushoorn, maar zijn hoorn ligt plat achteruit. Waar, welke? Ja, maar je moet ver genoeg staan. Als je te dichtbij bent, dan... Ja, maar die haaienkop zag ik en dat gezicht daar vond ik ook opzij. Kijk, nu ziet het ook zo mond, neus en een oog opzij. Dat vind ik wel. Quel est le point le plus à l'ouest de la France? Je crois que c'est à côté de Brest, la Pointe Saint-Mathieu. Brest. C'est Pointe du Radon. J'imagine en Bretagne. Ik ben niet goed in aardrijkskunde. Penarbé en breton, donc ça veut dire le bout du monde. C'est la Pointe du Raz. La Pointe Saint-Mathieu, sans conteste. De meningen zijn verdeeld. We zullen moeten rijden en onderzoeken. Ik denk dat we... We zijn er trouwens bijna. Aan het Saint-Mathieu. einde van de reis. Het meest westelijke punt. Zou dat dan het meest westelijke punt zijn? Ja, volgens die mensen aan wie we het gevraagd hebben toch, hè? Een paar zeiden Pointe Saint-Mathieu. Désolé, c'est pas possible pour vous emmener. Nous cherchons Pointe Saint-Mathieu. C'est quelle direction? Par là-bas, c'est vers le sud. Vers le sud. Ah, ok, d'accord. Merci, hè. Merci. Ah, daar is de vuurtoren. Ah ja, kijk. Prinses de vuurtoren, recht voor ons. Papam. Gaan we in de toren nu? Ja. Welkom hierboven, de vuurtoren. Dus jullie hebben net 163 stappen gedaan. De vuurtoren is 37 meter hoog. Jullie zijn op 48 meter van de zeespiegel. En de vuurtoren werkt nog altijd, gelijk alle vuurtorens hier in Bretagne. Dus Phare Saint-Mathieu is gebouwd in 1835. En hij is geautomatiseerd sinds 1996. Dat wil zeggen dat hier beneden een oog is. En op het moment dat dat oog in de schaduw is, gaat de vuurtoren branden. Hallo, welkom. Hallo. Pas op voor je hoofd, het is laag. Kom erin. Hallo. En dus het vuur hier gaat, of het licht althans, gaat tot 55 kilometer in de zee. Jullie komen hier ook bezoeken. Ja. Het is het eindpunt van onze reis eigenlijk. We hebben een aantal weken door het noorden van Frankrijk gereisd. Ja. Tot het meest westelijke punt. Dat was onze opdracht. En, Dus dan zijn we jullie zijn nog er. niet aangekomen. Heb je nog wat te doen? Is het waar? Ah ja, dat is hier niet. Hè? Nogthans, Wordt zo gezegd. Iedereen zegt dat. Ja, hier of La Pointe du Raz, ginder ver aan de horizon. Maar het verste punt, het meest westelijke punt, is in La Pointe Corsen. De gemeente Ploizel, ongeveer 15 kilometer Dat was dat die noordwaarts. man die zei het einde van de wereld. Al die trappen voor niks. Ja, oh nee, het is hier voor het toch mooie mooi. uitzicht. Ja, dat is waar. Dus jullie zullen nog een paar kilometers moeten doen. Zal ik het even tonen waar het is? Ah, wel, ja, als je wilt. Dus wij zitten nu hier, Pointe Saint-Mathieu. Ja. En je gaat een beetje noordwaarts, 15 kilometer, kom je aan de Pointe Corsen. Hoe komt dat niemand weet wat dat het meest westelijke Ja, punt dat is eigenlijk normaal. Dus ze hebben nu veel nieuwe apparaturen. Dus recentelijk hebben ze het nog eens gemeten met satelliet. En officieel is het dus Pointe Corsen. Op een paar centimeter zullen we zeggen dat het geen is. En daarom is het toch echt niet bekend. We dachten dat we er waren, maar we moeten nog naar een ander punt. Nog een klein beetje dichter bij Amerika. Allee, dan zaten we toch verkeerd. Dus nu moeten we goed opletten, zijn de want laatste. er staan geen bordjes hè, naar Pointe de Corsen.
of zo, die bikers die er verlaten zijn. Ja, we moeten langs daar rijden. Pardon, monsieur. Pointe-du-Corsen, c'est par où? Nou, daar moeten we niet naartoe, hè. We moeten niet te ver zijn. Hè. We moeten langs de kust geraken. Het is nu naar hier links. Wat is het nu? Nava. Hier duiken we nog de vallei in. Pointe op. Welke is dat? Pointe-Corsen naar rechts. Ja? Ja. Daar is het. Voilà. Kijk eens aan. Kijk daar. We zijn er. We zijn er. Daar moeten we zijn. Op het einde van die weg. En we rijden zo de zee in. Het meest westelijke punt van Frankrijk gevonden. High five. Waar is het? Ja, ik weet het niet. Hier waarschijnlijk, hè. Hier staat een plaat. Kijk, we zijn waar we moeten zijn. We hebben het gevonden. Ah, voilà. Hier staat het. Pointe de Corsen, Plouarzel. Bienvenue sur le site le plus à l'ouest de la France continentale. On y est. Zo, dat hebben we wel verdiend. Amai. Een fles. Kom jij erop zitten? Op het einde van de reis van onze tocht. Jepla. Van de Cap Griné en Blanc-Nez ga ik een In schieten de richting van de zee. tot Canada. 1, 2, 3. Woe. De wind staat slecht. Voilà. Santé. Op Bretagne. Het prachtige weer. En de lekkere champagne. En de mooie reis. En de onze mooie camper reis. natuurlijk. Ik onthoud vooral het zingen van Lily Roos in de camper en het wandelen naar de Mont Saint-Michel op blote voeten door het Wad. En de piratenboot in Saint-Malo. Op 1.be/Vlaanderen vakantieland kan je ons achterna reizen.